Welkom bij een nieuwe aflevering van 11 Insiders. We zitten vandaag in de kleedkamer van AA Gent. En bij de sterkhouder, kapitein van de Buffalo's. Goeie babbel vandaag met Sven Kums. Dag Sven. En mee aan tafel een gewezen kapitein, een gewezen sterkhouder. Maar dan van een andere ploeg van Club Brugge. Frankie van der Elst. Dag Frankie. Dag Peter. Welkom allebei. Sven, hoe is het? Goed. Ja, top. Heb je gisteren naar de wedstrijd gekeken in Duitsland-België? Ik wist dat die vraag ging komen, maar ik kijk eigenlijk heel weinig voetbal. Maar ik heb een klein stukje gezien. Blijkbaar was het eerste helft indrukwekkend, dus, maar die heb ik gemist. Ja, het was goed, hè? Ja, het eerste half uur was echt heel erg goed. Van in het begin heel veel tempo, goed aan de bal, veel beweging, diepgang. Het was echt... Ja. Ik heb mijn ogen uitgekeken. Het eerste half uur was echt fenomenaal goed. Nadien verwaterde er een beetje, maar goed, het was ook logisch. Dat tempo dat ze speelden, dat konden ze niet aanhouden. Nee. Maar wel, ja, wel 0-2. Goede kans, Luc Koubakio, om de 0-3 te maken. Nog eens Lukaku op de lat gekopt. En dan was er nog eens een momentje waar dat De Bruyne wordt afgevlacht, wat eigenlijk net geen buitenspel was. Dus het had eigenlijk ook wel meer kunnen zijn dan 0-2. Het werd dan 1-2, hè, net voor dus, ongelukkige penalty, waardoor het in de tweede helft spannend was, moeilijker werd. Maar wel een goede, fantastische counter. Ja, en een mooie zegen. Hè? Ja. Sven, wat vind jij van de generatiewissel die er nu is gekomen, hè, onder Tedesco? Daar centraal op het middenveld, wat jouw natuurlijke positie is, hè, met een Onana, Mangala, Lavia die erbij komt. En er is nog altijd een Tielemans, een Donker. Zijn ook Heinen eventueel, die zijn ook nog relatief jong, midden 20. Er staat wel wat. Ja, klopt. Ik denk dat het ook nodig was, die generatiewissel. Ik denk dat we het afgelopen WK wel hebben gezien dat het nodig was. Niet alleen op middenveld, maar gewoon in het algemeen. Mm-hmm. En ik moet zeggen, ja, die jongens die er nu staan, die doen het ook direct. Ik heb de eerste wedstrijd wel gezien. Dat was in Zweden was gewoon een goede wedstrijd. Mm-hmm. Nu terug een goede wedstrijd. Dus laat ons hopen dat ze dat kunnen volhouden. Maar ik denk inderdaad, zoals gezegd, er zijn nu een aantal jongens opgeroepen. Maar ik denk dat er in de breedte nog veel meer mogelijkheden zijn. Ja. Is het terecht dat de bondscoach vooral zijn heil zoekt bij de spelers die eraan komen in de buitenlandse competities? Ik denk dat dat een visie is van de bondscoach. Vind ik dat persoonlijk een goede visie? Nee. Dat er genoeg talent ook rondloopt in de Belgische competitie. Ook in Europa zie je dat de Belgische ploegen gewoon het goed doen. Dus kan je evengoed ook bij de Belgische ploegen kijken. Hij sprak over een Heine. Ik denk dat die jongen dat ongelooflijk hard zou verdienen om erbij te zijn. Natuurlijk, net zoals met de vorige generatie, wat in mijn geval was, is de concurrentie gewoon heel groot. Ja. In welke mate is dat voor jou toch een blinde vlek op je carrière? Hè? Eigenlijk 4 keer geselecteerd. 3 keer was dan echt een selectie, heb je niet gespeeld. Die 4e wedstrijd die ging dan niet door terreurdreiging op dat moment. Ja, toen had je misschien wel gespeeld, een vriendschappelijke wedstrijd tegen Spanje. In welke mate zit je daarmee dat je niet voor de Rode Duivels hebt kunnen spelen? Dat is wel een gemis. Ik had toch graag 1 cap gehad voor de Rode Duivels in mijn carrière. Ik denk dat er inderdaad een mogelijkheid bestond om die te hebben. Dus voor mij is dat wel echt een gemis. Ja. Jammer hè, dat een voetballer als Sven Kums, een Belg die de gouden schoen heeft gewonnen, nooit voor de nationale ploeg. Nee, dat is inderdaad zo. Ik vroeg me gisteren ook af in voorbereiding op dit gesprek van hoe zit dat met de selecties. En dan verschoot ik ook dat Sven geen enkele cap heeft gehad, wel een aantal selecties. En ook op basis van zijn voetballende kwaliteiten had dat ook wel logisch en verdiend geweest. Maar het is wat Sven zegt, op een bepaald moment je moet kijken in welke generatie dat je terechtkomt. Mm-hmm. En in het geval van Sven, heel veel concurrentie. Mensen ook die in het buitenland spelen, een beetje, of speelden. Een Witzel toen op zijn best. Ja, ook. Op in zijn beste jaren. En ook een coach met Wilmot zag het ook eerder in het buitenland, een beetje zoals Tedesco ook nu lijkt te doen. Maar goed, los daarvan, van die ene blinde vlek dan, is de carrière van Sven wel meer dan geslaagd. Absoluut, zeker. Het is interlandbreek geweest. Hè? Een weekje vrijgekregen misschien ook jullie, of ongeveer een week? Geen weekje, maar wel
vijf dagen, gesplitst dan. Twee en drie dagen. Nou, sommige spelers zonder interlandverplichtingen die maken dan van de gelegenheid gebruik om even ertussenuit te gaan, even op vakantie te gaan. Zat dat er voor jou in? Of wat heb jij gedaan? Ik ben voor de eerste keer in 4 jaar enkel met mijn vrouw weg geweest, maar dan naar de kust. Ik denk dat dat iets nodig was, want we hebben 2 kleine kindjes. Ja. En, dochtertje van 4 en zoontje van 2, hè? Ja, klopt. En daar kruipt heel veel tijd in. Mm-hmm. Het was de eerste keer dat we een keer bij de oma en opa hebben laten slapen. Ja. En met 2 zijn we geweest. En hoe was dat dan? Want dat vergt ook mentaal even als je er moet van loskomen. Het was heel, heel gezellig. Ik zeg het, het was iets nodig. Ik kan een keer met 2 praten zonder gestoord te worden. Ja. Maar toch mis je ze na verloop van tijd. Mis je ze. Je denkt er eigenlijk gewoon constant. En de grootouders hebben het overleefd ook. Die hebben het overleefd. Dus, en die vonden het tof, dus vanaf nu elke week. Is dat dan 4 dagen niks gedaan, Sven? Of toch een keer gaan lopen? Nee, ik heb echt niks gedaan. Nee, ik heb ook geen programma meegekregen, want dat wordt dan vaker al gedaan. Dat wordt gedaan. Ik denk misschien als er nog wat meer vrij was geweest, een week of zo, dan hadden we zeker een programma gekregen. Deze keer hebben we geen programma gekregen, maar ik denk ook dat er heel veel wedstrijden zijn geweest, ook Europees. Dus... Dat heeft iedereen wel eens goed gedaan, denk ik. Letterlijk een beetje gaan uitwaaien, want wind was er genoeg. Hè, ja, het was windy. Zoals je het zegt, hè, hoeveel nood had je aan even ertussenuit, even wat rust? Want je zit alweer aan 41 wedstrijden, maar gemiddeld meer minuten dan vorig seizoen. Als je die wedstrijden Arato neemt, 3420 minuten heb ik gezien al. Dat is niet min en er volgt nog wel wat. Ja, je bent geen piep meer. Had je er ook wel echt nood aan, voelde je dat? Ik denk de laatste wedstrijd had ik er minder nood aan, maar de wedstrijden ervoor voelde ik wel dat het tijd was om een keer een weekendje rust te hebben. Omdat er ook veel geblesseerden zijn geweest. Ik denk dat we vaak met dezelfde ploeg hebben gespeeld die wedstrijden, omdat er gewoon weinig wisselmogelijkheden waren op dat moment. Maar de laatste wedstrijd voelde ik mij best wel goed. Dus het is een beetje dubbel. Hè. We zaten in een goede flow. Dus ja, dan wil je eigenlijk gewoon doorspelen. Maar aan de andere kant, voor sommige jongens mij wat kwaaltjes en voor mezelf was het ook wel eens goed. Ja, en jij wil altijd spelen als het enigszins kan. Ik lees dan dat toen, ik zat al weken geleden, ben je echt goed ziek geweest. Je slaapt dan bijna niet, je geeft een halve nacht over, maar jij speelt dan toch. Ja, ik ben iemand die als het gaat, dan wil ik gewoon spelen. Ik denk... Ja, in mijn geval weet je nooit wanneer het gedaan is. Dus ik wil er gewoon van genieten. En ik heb dat is zo. En ik wil er van genieten. De wedstrijd dat ik nog op veld kan staan, wil ik gewoon op veld staan en ervan genieten. Herken je dat, Frankje, van als jij op je 36 nog was en dat je zei van ik wil elk moment nog meemaken? Ja, je wil altijd wel voetballen natuurlijk. Hè, als het kan. Ja, als het nog kan. Ja, maar goed. Het bij kan Sven, dat blijft. Ja, als je ziek bent, dan is dat een ander verhaal. Maar zoals Sven nu speelt, ik vind dat hem echt wel aan een goed seizoen bezig is. Ja. Ik heb dat trouwens al een keer ergens verkondigd. Dan wil je gewoon voetballen. Maar het kan inderdaad wel een keer goed zijn op die leeftijd dat je eventueel in de week een keer een training mag skippen, maar ook niet te veel. Mm-hmm. Ik vind dat je daar ook niet... ik weet niet, wordt er nog 2 keer getraind? Deze dagen ook waarschijnlijk niet meer, omdat het zo druk is. Maar laten we zeggen, in een gewone week wordt dat nog gedaan. In een gewone week wordt dat soms wel eens gedaan, maar ook niet meer zoveel. Nee, ik denk dat het vooral het begin van het jaar is, begin van het seizoen, dat dat nog gedaan wordt. Maar... En skip je er al eens eentje? Of mag je er al eens eentje skippen? Ik mag er wel al eentje skippen als ik zeg dat ik een beetje last heb of zo. Dan zal ik wel binnenblijven, maar ik vind binnenblijven vaker ambetanter dan... Ik mocht dat ook wel een keer doen bij Erik Gerrits, dan zit je er binnen. Ja. Oké, nu is dat anders dan vroeger. En vroeger zat je eigenlijk gewoon, bij manier van spreken, hier op die stoel. Ja, en nu zou dat een beetje lopen zijn, een beetje kracht. Bij ons is vaak een fiets programma, maar ik ben geen fietser. Dan heb je spijt dat je niet mag gaan trainen. Ja, ook naar de groep toe wil je zelf ook niet zomaar in die positie komen. Dan, ik kan me dat permitteren. Nee, maar goed, op een bepaald moment krijg je een status binnen een groep dat wel geaccepteerd wordt. Ja. Maar misschien dat je dat zelf niet zomaar... Verteer je het in het algemeen wel moeilijker dan 5 of 10 jaar geleden? Of zeg je, eigenlijk ben ik lichamelijk echt nog wel 35, maar echt nog wel in orde?
Ik ben eigenlijk echt wel nog in orde. Zoals gezegd, ik skip bijna geen wedstrijden, ook bijna geen trainingen. Dus ik voel me eigenlijk gewoon fysiek in orde. Ik krijg wel al eens de vraag van, is het trainingsprogramma van jullie coach niet te zwaar voor iemand die toch al op leeftijd is? En dan zeg ik nee, misschien is het wel juist goed en houdt mij dat juist jong en fris. Mm. Dus ik voel mij gewoon goed en zolang het goed gaat, wil ik gewoon doorgaan. In welke mate is Sven Kums op zijn 35 en andere voetballer dan op zijn 30 of 25? Ik ben meer ervaren, dat sowieso. Ik heb wat meer meegemaakt in mijn carrière. Maar veel verschil is er eigenlijk niet. Ik denk, je zou kunnen zeggen, ik ben minder snel geworden, maar dat was ik al niet. Dus, maar is het soms ook, voel je soms in een match nu van even doseren? Even misschien die inspanning niet doen? Omdat je nu weet van, ja... Dat bekoop ik ook, misschien straks. Ja. Maar als ik... Misschien is de vergelijking ver, maar het is een soort, vind ik, een soort Modric. Hè? Ja. En toch, hè? Jawel. Dus en als ik Modric zie, die is natuurlijk nog een paar jaar ouder nu, bij hem heb ik vaak het gevoel van, die gaat ook wel eens diep, maar het is echt gekozen. Hè? Het is momenten. Ja. Ja. Dus, dat klopt ook wel, denk ik, dat je dan meer momenten kiest. Ik heb ook het geluk altijd gehad dat er iemand naast mij stond die... enorm goed en veel kon lopen. Eerst met Neto en nu met De Saar. Ja, dat zijn allebei marathonmannen, dus die kunnen heel goed lopen en die pakken dan wel met plezier wat taken over, denk ik. Is hij Van Hazenbroek een andere trainer dan destijds bij Kortrijk of in zijn eerste periode bij Gent? Denk het niet. Niet veel anders, denk ik. Je hebt hem ook bij Anderlecht gehad, korte tijd. Waarom is het niet gelukt, denk je, bij hem daar? Zoals met iedereen, denk ik. Ik denk dat het een woelige periode was toen in Anderlecht. Voor mij persoonlijk ook. Voor de coach was dat een moeilijke periode. Ik denk dat er te veel veranderingen waren. Mm-hmm. En dat is een moeilijke... Hoe jammer vond je dat? Want uiteindelijk was het een goed huwelijk tussen jou en Hein al eerder, hè, bij Kortrijk, hier dan. En dat had bij Anderlecht ook langer kunnen duren. Ja, absoluut. Ik vond dat heel jammer. Ik denk dat de groep die daar zat dat ook heel jammer vond. Maar ik denk dat we in die periode heel veel trainers hebben zien passeren. En het was gewoon een moeilijke periode voor ons, maar ook voor de club. Je hebt wel wat figuren gehad, hè, in je carrière als voetballer die Strijd. Voor je stonden. Ja, klopt. Jos Leek is bij Kortrijk ook nog. Je bent onder Kjetil Rekkaal begonnen bij Liers. Hoe was het om met dat soort mensen, twee totaal verschillende figuren ook... En wat ook pik je daarvan op of wat onthoud je daarvan? Dat is ook niet te vergelijken natuurlijk. Hè. Ik was 18 jaar toen ik met Rekdal ben begonnen bij Lierse. Het was mijn eerste ervaring in het profbestaan, ja, op het hoogste niveau. Dan ben je van alles onder de indruk, denk ik. En dat was bij hem niet anders. Ik kan me wel nog herinneren dat we hadden nogal een oude spelersgroep. Ik denk dat Bob Peters daartussen zat, Chris Janssens, Snelders ook, Christophe Snelders. Ja, en die speelde in de middag veel kaarten. Nu wordt dat misschien minder gedaan, maar toen werd er veel gekaart. En Rekdal was in dat groepje aan het meekaarten. En ik weet nog dat Bob Peters vaak met Rekdal kaarten en dat er wel eens geschreeuwd werd tegen elkaar van ja, ik kan die kaarten en zo. Ik had dat nog nooit gezien dat iemand tegen de trainer zo tekeer ging. Dus ja, dat opende wel ogen. Later heb ik dat wel meer gezien, zeker in Nederland zijn ze verbaler en zo. Mm-hmm. En werd er vaak geschreeuwd ook in kleine partijtjes. Gewoon door die winnaarsmentaliteit. Ja, in Nederland, je zegt het daar. Mm-hmm. Met Marco van Basten klikte het niet echt, hè? Naast het veld klikte het wel. Hij was een heel aangename man. Was altijd in voor een babbel. Was graag gezien ook door de spelersgroep. Alleen, ik denk dat als trainer, dan klikte het inderdaad niet. Hè.
Hij was een veel betere voetballer dan trainer. Ja, absoluut. Hij speelde soms ook mee, rondootjes. En dan zo. Zag je dat hij... Goh, dat was niet normaal. Ik denk dat hij nooit in het midden ging. Dat was echt heel leuk om te zelfs zien. Zelfs met zijn stijve enkel, hè? Want hij heeft zijn enkel is vastgezet. Hè? Ja, ja. Hij deed ook altijd yoga voor de training. Stond hij op zijn hoofd of zo, op even yoga te doen. Marco van Basten die op zijn hoofd staat. Ja, ja. En moesten jullie volgen of zo? Nee, wij volgden niet. Dat deden we niet. Maar ik zeg het, heel aangename man. Soms heb ik hem nog wel eens als ik iets zie verschijnen of zo. En antwoordt hij direct. Dus, echt, ja. Maar hoe is dat gekomen, Sven? Hoe ben je... Wat was het idee erachter om naar Heerenveen te gaan? Dacht je dat het voetbal beter zou, of beter zou liggen en van daaruit een stap in Nederland te maken? Ja, klopt. Ik speelde bij Kortrijk en dat was een logische stap voor mij. Iedereen zei, ja, ik denk dat het Nederlandse voetbal u goed gaat liggen. En dan kwam Heerenveen aankloppen en ik vond dat een logische stap, want er waren ook al heel veel spelers van daar naar topcompetities gegaan en zo. Dus voor mij was dat logisch en heb ik dat gewoon gedaan. Ik heb ook een eerste jaar, een heel goed eerste jaar gehad, samen met de ploeg. Want we hadden heel wat talent in onze ploeg het eerste jaar. Hebben we gewoon een goed jaar gedraaid. En ja, misschien had ik dan van de mogelijkheid moeten gebruikmaken om al te vertrekken. Maar na een eerste jaar wou ik toch nog een tweede jaar blijven. En dan is het wat minder beginnen draaien. Ja, je hebt dan een talent als Hakim Ziyech zien ontluiken ook. Hè? Ja, klopt. Want jij speelde toen wat hoger, hè? Je speelde vaker op 10. Ja, nee, het eerste seizoen speelde ik echt alleen voor de verdediging zelf. Ja. Typische Nederlandse spelmaker. Ja. En het tweede seizoen onder Marco van Basten dan, begon ik inderdaad iets hoger te spelen, omdat er dan Martin de Roon ook op het middenveld stond. Ja. En speelde ik iets hoger. En dan is hij eigenlijk een beetje in die positie. Ja, klopt. Dan is hij bij de eerste ploeg gekomen en heeft hij zich heel snel ontwikkeld. Ja, je zag gewoon dat een ongelooflijk talent was van de eerste moment dat hij bij ons kwam. Hoe was het leven op zich in Friesland? Goed eigenlijk. Iedereen zegt er is niet veel te zien als ze naar daar gaan, maar ja, we hadden eigenlijk niet meer nodig. Veel best mee. Ja, top. Ja. We hadden het al net over die trainer zei. Ik heb al gelezen dat het eigenlijk niks voor jou is. Trainer zijn? Straks. Ik heb het trainersdiploma wel gedaan. Ja, ik heb, dat zei ik. UEFA A. Dus ik heb dat wel gedaan. Misschien dat ik er nog zin in krijg. Op dit moment met de kleine kindjes heb ik zoiets van... ik wil mijn weekends toch een beetje vrijhouden voor hun. Mm-hmm. En als trainer is dat gewoon onmogelijk. Die trainers zitten gewoon langer op de club dan spelers zijn. Meer met analyses bezig. Moeten weer wedstrijden kijken. En ja, ik zeg het, ik kijk niet veel voetbal. Dus, Spelers begeleiden, bijstaan... Eventueel financieel iets waar je wel een beetje mee vertrouwd bent intussen, of in gegroeid bent, is dat dan meer iets waar je zegt van dat zou het wel eens kunnen zijn? Ja, dat zou het zeker kunnen zijn. Ik denk dat spelers gewoon te weinig begeleid worden. Ik denk dat er na het afsluiten van het contract te weinig begeleiding is naar het financiële toe. En je ziet dat daar gewoon te veel problemen opduiken op latere leeftijd. En daar wil ik wel iets mee doen. In jullie tijd was het ook allemaal niet, hè? Maar het zou beter zijn mocht het er geweest zijn. Jawel, ja, maar dat is dat hangt ook een beetje af van persoon tot persoon. En inderdaad, de meesten zijn jong, piepjong. En verdienen dan ineens heel veel geld. En weten daar niet altijd, of gaan daar niet altijd de beste manieren mee om. Dus, maar het is inderdaad moeilijk, hè. Dan kan een beetje van hoe dat je bent, hè? Ja, klopt. Hoe dat je misschien opgevoed bent. Ja, ook, maar ik denk nu in deze periode verdien je gewoon veel meer geld dan vroeger. Zeker op jonge leeftijd krijg je ineens een zwaar contract of bak je geld. En dan, ik moet je niet uitleggen dat dan je telefoon wel rood gloeiend kan staan met allemaal aanbiedingen. Dus dat is moeilijk voor een speler om daarmee om te gaan. Ja. Ik denk dat daar wel nood aan is. Goed, toch even terug naar Sven de Speler. Hoe anders had jouw carrière er kunnen uitzien? Hè? Van
de jeugdopleiding bij Anderlecht die je doorlopen hebt tot in de A-kern, dan nog niet je kans gekregen, uitgeleend aan Lierse. Hoe moeilijk was dat voor jou op dat moment? Want iedereen die in de jeugdopleiding van Anderlecht zit en die dat traject doorloopt, droomt van de eerste ploeg. Ja, dat was zeker een droom. Op dat moment wou ik er ook alles aan doen om door te breken bij Anderlecht. Maar op een bepaald moment zie je dat dat niet lukt. En wou ik gewoon echt mijn kans gaan als pro-speler in eerste klasse. En dan heb ik gewoon de stap gezet naar Lierse. En ik heb daar ook helemaal geen spijt van. Al was dat een moeilijke periode, want Lierse toen, dat ging niet goed. Financieel ging het helemaal niet goed. En er werd wel eens gestaakt. wat voor mij moeilijk was, want ik was uitgeleend. Dus ik werd betaald door Anderlecht. Maar ja, om solidair te zijn, moet je dan gewoon meestaken. Hè? Ja. En als we dan een sprong maken van 10 jaar, 10 jaar later, is er dan de transfer van Gent naar Watford, eigenlijk 5 seizoenen, en dan naar Udinese. Toen was er ook sprake van Napoli, blijkbaar. Ja, ik heb dat... Hoe anders had dat kunnen uitdraaien dan? Goh, ja, maar was er sprake. Ik heb dat ook gelezen. Ik heb er nooit iets van gehoord. Is niks concreet. Nee, niks concreet. Dus als er niks concreet is, dan kan je ook niet zeggen van heb ik verkeerde keuze gemaakt. En hoeveel heb je geleerd van dat jaar in de Serie A? Ik heb eigenlijk best wel veel geleerd. Het was een totaal andere manier van werken dat ik nog niet had gezien. Veel meer kracht. Doe je het door de week ook, op training? Ja, op training werd er veel gewerkt op kracht, veel minder op uithouding. Tactiek, zeker? Ja, heel veel tactiek. Ja. Zeker bij de eerste trainer was het vaak zonder baltactiek. Van één piket naar de andere piket schuiven en zo. Was een heel andere manier van werken ook veel. Allee, in België is het al best wel veel verbeterd qua professionalisme, maar daar was het nog veel diepgaander. We kregen video over de scheidsrechter die we gingen krijgen, bijvoorbeeld. Om te zien hoe dat we daarmee moesten omgaan. Was het iemand die veel kaarten trok, weinig kaarten trok? Dus uiteindelijk, ja, dat is hier nog allemaal niet. Ik denk dat... Het was een hele ervaring eigenlijk. Dus je bent een completere voetballer toch eigenlijk geworden daardoor, voor een stuk? Ja, vind ik wel. Ik denk dat het mij echt wel goed heeft gedaan om daar een jaar te kunnen spelen. Mm-hmm. Ik heb helemaal geen spijt van. En terug naar Anderlecht, was dat dan toch een soort thuiskomen? En voor jezelf, ja, kijk, nu ben ik toch waar dat het oorspronkelijk had moeten toe leiden. Voor mij was dat persoonlijk zeker iets dat ik absoluut wou doen in mijn carrière. Ik wou daar effectief ook gespeeld hebben. En als dat dan op je pad komt, ja, dan wou ik dat absoluut doen. En, geen spijt van. Nee, maar dat thuiskomen had je wellicht dan nog meer hier, als je hier dan terug... Ja, uiteindelijk wel. Uiteindelijk besef je dat daarna misschien pas. Maar inderdaad, hier heb ik me altijd het best gevoeld. En dat zag je ook in de prestaties, denk ik. Ik denk dat in Anderlecht nooit de prestaties heb geleverd die ik hier wel heb kunnen. Ik herinner wel 2 geweldige goals tegen Gent. Een vrijtrap en een serieuze vlam. Ja, klopt. Ik denk dat ze mij dat nog niet hebben vergeten. Sven, we gaan een quizje doen. Oké. Okay, jawel. Over jou, over je carrière, mij, okay. Over je clubs. Je moet zo snel mogelijk proberen... Het is een geitje, hè. Snel mogelijk proberen antwoorden, zoveel mogelijk goede antwoorden geven, binnen een tijdspanne van 90 seconden. Frankie gaat die 90 seconden bijhouden, dus je moet gas geven. Hè. Ja. Er komen 11 vragen... Goh, ik ben daar zo slecht in. Dat gaat meevallen. En je kan maximaal 20 punten verdienen. Dat is raar, maar je gaat het merken. Okay. Dus Frankie, jij houdt de tijd bij en je telt de goede antwoorden. Ik zeg ook als die juiste. Ja, oké. Okay. 90 seconden. Jij kan de dat. Goede antwoorden. Zeg maar als we klaar zijn. Ik ben er klaar voor. Goed, dan zijn we weg. Okay. Je maakt je debuut op het hoogste niveau bij Lierse in februari 2007. Weet je nog tegen wie? Molenbeek. Ja, tellen we goed. FC Brussel. Later dat seizoen maak je ook je eerste doelpunt. Tegen wie was dat? Geen idee. Westerlo. Bij Kortrijk beleef je het beste seizoen uit de clubgeschiedenis. Vierde in 2010. In play-off 1 kloppen jullie Club Brugge met 2-0. Wie maakt beide doelpunten? Geen idee. Christian Benteke. Wauw. In je debuutwedstrijd voor Heerenveen wordt het 2-2 tegen NEC. Bij elke ploeg speelde toen een verdediger die ook ooit voor Anderlecht uitkwam. 2 namen. Verdedigers. 1 bij jullie en 1 bij NEC. Kruiswijk. Ja, dat is juist. En bij ons? Nee, bij NEC. Ah, bij NEC.
Ah ja, dat was wel. Iemand die scoorde. Nuitink. Oh, bij Zulte Waregem pak je je eerste rechtstreekse rode kaart in de play-offs van 2014. Gebeurt op Standaard. Ja. Hoeveel rode kaarten vallen in die wedstrijd? 4. Juist. In je eerste seizoen bij Gent maak je de 1-0 in de voorlaatste wedstrijd in de play-offs tegen Standaard, die zekerheid geeft over de titel. Jouw hoeveelste doelpunt was dat van dat seizoen? Mijn eerste. Ja, klopt. In het seizoen 2015-16 maak je voor Gent je enige hat-trick uit je carrière. Tegen wie was dat? Brugge. Juist. Je debuteert in de Serie A met 0-1 in San Siro tegen Milan. Welke speler die nu in onze competitie speelt, maakt kort voor tijd het winnende doelpunt? Perica. Juist. Met welke speler heb je in je hele carrière het vaakst als ploegmaat op het veld gestaan? Laurent de Boitre. Juist. En dan nog, de kampioenenmatch tegen Standaard van 2015. Ken je de 10 andere starters nog? Kampioenenmatch? Ja, de ploeg. Mats Sels. 1. Geef maar gas. Gershon. Ja, 2. Nielsen. 3. Azari. 4. Ik dan. En dan Neto. 5. 6. Ja, oké. Okay. Jij niet. 5. Raman. Dus. Ja, 6. Milicevic. 7. De Jageren. 8. Fouquet. Nee. Oh. Die speelde rechtsachter. Fouquet speelde niet. Rafinha. Ja. Nog één. En Moses dan. Ja. Alle 10. Top, Sven. Ja. Goed gedaan. Dus 6,5 vraag juist hè, daar met de Belgen. En, dan, en de 10. En dan alle, ja, dus... Ik denk dat alleen Jelle Vossen 17 had. Dus dat is goed gedaan, hè, man. Allee. Dan komt het een beetje terug, zo. Komt een beetje terug, zo. Nou, ik denk, wist je niet meer. Die speelde bij NEC toen, die scoorde. Ja. Maar Kruiswijk, ik schrok ook als ik die naam... Ik zei, ook nog bij. En Bas Dost zat ook in jullie ploeg, hè? Bas Dost, Djuricic, die ook nog bij de NEC heeft gespeeld. Ja. En dan hadden we nog geweldige spelers zoals Narsing. Die dus ook een mooie carrière heeft gehad. Ja, Asaidi, ongelooflijk. Nog nooit iemand geweten die zo goed was. Ja? Ja, was echt... Is dat de beste speler waar je... Dat is ook een vraag die ik had. De beste waar je mee gespeeld hebt, intrinsiek? Of? Intrinsiek, zeker. Ik denk, als we partijtjes speelden, 2-2, dan moest je hopen dat je bij hem was. En dan speelde hij alles kapot. Hij deed alles. Maar op zich daarna transfer gemaakt naar Liverpool, denk ik. Maar dan te weinig van gezien, eigenlijk. Wat het over die wedstrijd tegen Standaard, dat kampioenenfeest, wat herinner je daar nog van? Oh, wat herinner ik mij daar nog van? Goh, veel eigenlijk. Zalige anekdote mag ook, hè. Goh, ik denk dat we eerst, zoals na elke wedstrijd, we in die jacuzzi hebben gezeten. Vroeger werd dat vaker gedaan, nu is dat veel minder. En daarna was er een feestje in de spelersroom. Petit comité, wat heel, heel gezellig was, heel leuk was. Mm-hmm. En dan denk ik, zoals zo vaak wordt gedaan, gaat de ploeg naar de discotheek, naar de Cariosa toen. Wat eigenlijk totaal niks voor mij is. En we hadden zo'n een fles, een grote... Zo'n gigantische magnum. Zo. Gigantische magnum. Dat is 8 liter zeker of zoiets? Klopt. Ja. Ja. En de meeste ploegen die spuiten dat dan uit of maken er een feestje van. En we hadden het idee om die te verloten en dan het geld te geven aan een goed doel. Toen. Alleen was er dus een veilingmeester en zo. Ik was kapitein toen. En ik weet nog dat ik... ik weet niet, ik had hier nog een verplichting, dus ik kwam later toe. En toen dat ik aankwam, was die fles champagne, ik weet niet hoeveel dat waard is, maar ik zou zeggen, weet ik veel, 10.000 euro of zo. En ik kwam aan en de prijs was echt heel laag. Het was 2.000 euro en iedereen van de spelers keek zo naar mij van, wat gaan we doen? En dan hebben we ze uiteindelijk zelf gekocht en dan wat eigenlijk totaal niet de bedoeling was, maar en dan het zelf aan een goed doel geschonken. Ja. Maar en met de bootjes door de stad. Ja, magnifiek. 125.000 mensen langs de boorden van de Leien. Ja, ik denk dat dat zal wel altijd. Ja, klopt. En ik denk dat dat ongezien was. En ik denk dat we dat de komende jaren ook niet gaan zien, tenzij dat wij kampioen zouden worden. Dan gaan we het nog eens zien, maar.
Ik denk dat dat echt ongezien was, ook bij andere titelvieringen. Dat dat iets unieks was. Gent was hot hè, toen, Frankie. Hij wint dan de gouden schoen. Hele top drie. De Poitre, Milicevic, Brecht de Jager was nog vijfde ook. Met vier in de top vijf. Het was allemaal toen, Gent. Speelde geweldig goed voetbal, hè. Gent was meer dan verdiende kampioen toen. Ik herinner me ook een wedstrijd in Standaard. Ik denk 0-3 of zoiets. Zodat je dat... Ja, geweldig. Ja, toch, hè? Ja. Een geweldig voetbalspeler. Heel veel plezier geschonken aan, ook aan de neutrale voetballiefhebber. Dat hoefde niet alleen Buffalo supporter te zijn. Nee, de gunfactor was groot in de voetbal. Omdat er echt zo goed gevoetbald werd. Ja. Positieve manieren werd er gevoetbald. Altijd van eigen kracht uitgaand. Wat denk ik wel meestal het geval is bij Hein van Azenbroek. Mm-hmm. Dus dat was eigenlijk een fantastische periode. En wat heeft dit Gent nog nodig om dat eventueel toch te bewerkstelligen nog binnen jouw spelerscarrière hier bij Gent? Goh, is daar veel voor nodig, denk je? Of is het toch maar een klein beetje? Of is zo'n gift Orban, ik zeg zomaar iets, genoeg? Of omdat is dat genoeg? Het helpt ons alleszins de laatste weken. Ook Thies Houdali, die is uitgevallen in het begin van het jaar, heeft ons enorm party gespeeld, denk ik. Dat is iemand die het verschil kan maken. En dat hebben we gemist dit seizoen, iemand die makkelijk het verschil maakt. Nu met Gift Orban is dat natuurlijk weer wat anders. Hij kan ook uit het niks een goal maken. En straks alle twee samen. En dan straks alle twee samen, of alle drie samen met Hugo niet te vergeten. Dus, Hoe ver staat Tariq? Ja, hij traint ze mee. Ik denk dat hij nu alles meedoet, ook de wedstrijdjes en zo. Natuurlijk, het is nog anders dan, dan een wedstrijd spelen en wedstrijd fiets zijn. Dus ik heb geen idee wat voor hem nu het traject is. Of dat hij nog met de belofte een wedstrijd zal spelen of niet. Of, dat weet ik niet. Op Gift komen we nog wel even terug. Even naar die campagne in de Champions League. Hè? Je maakt twee goals, 9-9 op al moment, waardoor jullie zich plaatsen hè? Tegen Valencia, Lyon en Zenit. Is dat hoogtepunt toch voor jou, los van dat titeldingen, op dat niveau, dat daar, op dat podium, dat kunnen verwezenlijken? Ja, inderdaad, los van de titel is dat het mooiste moment, denk ik, dat we hier hebben meegemaakt. Ja. En Champions League spelen, je hebt het nadien ook bij Anderlecht even gedaan. Sorry dat we er even op terugkomen, Sven. De eerste wedstrijd heeft niet lang geduurd. Nee, heeft niet lang geduurd. In München. Nee, klopt. Lewandowski even tegen 10. De 11e minuut, blijkbaar. Ik heb het nog eens op. Jij mag het nog niet overdrijven. Ja, de 11e minuut. Maar hoe heeft René Weiler jou toen overtuigd van Sven, ik ga jouw laatste man libero zetten in een vijfmansverdediging? Eigenlijk om mij te overtuigen is niet veel nodig. Ik wil gewoon op het veld staan. En de weken ervoor zat ik zelf niet in de selectie. Dus als je mij dan zegt van ja, je mag mee naar München en we gaan iets proberen om je... van achter te zitten, ja, dan doe ik dat gewoon. Ik wou gewoon op veld staan. Dat was een unieke ervaring. Alleen heeft dat bij mij maar 10 minuten geduurd, zoals gezegd. Is het de enige wedstrijd dat je als centrale verdediger, als ouderwetse libero, gestart bent? Nee, totaal niet. Ik heb professionele carrière wel, natuurlijk, maar... Dat bedoel ik. Ja, dat wel. Dat absoluut wel. Maar je had het vroeger nog gedaan. Ja, ik heb bij de belofte bijna een gans seizoen libero gestaan. Ja. Maar dan was dat natuurlijk met spelers à la Zetterberg, Baseggio en soms een Yves van der Hagen voor mij. Ja, dan moest ik niet veel doen. Nee, dat kan ik me voorstellen. Maar goed, heb je ooit slimieliger, sorry over het woord, gevoeld dan op dat moment? Elke rode kaart is een beetje hetzelfde. Je hebt er niet veel gehad, hè, gelukkig. Maar... Ik heb er niet veel gehad. Te veel naar mij. Maar die in de eerste wedstrijd van een nieuwe Champions League campagne op Bayern. Ja, wanneer klopt. Er iets geprobeerd werd, dat na 10 minuten aan de prullenmand ging. En dan was er kort nadien de penalty en was het ook al 1-0. Ja, het was penalty en goed. Het is in dezelfde fase. Ja. Je laat je ploeg in de steek op dat moment. Hè, en dan voel je je rot natuurlijk. Maar gelukkig hebben ze mij daarna wel goed opgevangen. En Weiler, hoe was hij? Want daar hebben we het nog niet over gehad. Was ook wel, hij bracht zo'n beetje een trendbreuk hè, bij Anderlecht. De manier van voetballen dan, zeer zakelijk. Zo maar hij heeft hem niet lang gehad. Hè, Ik heb hem inderdaad niet zo lang gehad. Een paar maanden. Een paar maanden. Ja, ik denk dat dat misschien een beetje, moeilijk liep tussen ons. Omdat
inderdaad, hij had een andere visie, denk ik, dan wat ik gewoon was, wat ik hier gewoon was. En misschien was dat de reden dat het misschien niet zo goed klikte tussen ons. Maar ja, maar los van tussen jullie beiden, maar gewoon als in het geheel als trainer. Want hij was, ja, het was niet een avontuurlijke trainer. Het was echt iemand die. Ja, het was echt wel vol voor het resultaat. Ja, het was vrij zakelijk, inderdaad. Ja. Het was echt resultaatgericht. Ja. Dus ja, ik zeg het, ik heb hem inderdaad niet zo lang gehad, want kort daarna is hij dan ontslagen geweest. En dan kwam Hein. Ja. Bon, nu gaan we het over het nu hebben. Gift Overman, we hebben het net al even aangekaart. Hoe ver zou zo iemand het kunnen schoppen, denk ik? Denk je? Sorry. Ver, maar... In zijn hoofd al heel ver. In zijn hoofd zeker al ver. En dat mag ook. Je mocht natuurlijk dromen. Maar ik denk dat wel iemand is met veel potentieel en die het ver kan schoppen. Maar ja, ik heb zoveel spelers die met heel veel potentieel. Er hangt wel wat meer af dan enkel dat. Nee, klopt. In welke mate is hij een vreemde vogel? In deze kleedkamer. Is hij inderdaad zo'n beetje een vreemde vogel? Naar normen van Gent is hij een vreemde vogel, denk ik. Maar ik heb anderen gezien die ook vreemde vogels zijn. Ja, absoluut. Maar en hier, uitzicht dat dan zonder dat je daarom... uitzicht dat dan. Ja, hij danst veel. Veel luide muziek. Hij is in zichzelf. Nee, want hij probeert ons erbij te betrekken. Jij moet meedansen. Hij heeft me al geprobeerd, maar het is niet gelukt. Maar ik denk, onze groep is heel rustig. En dan iemand zoals hem, dan valt dat natuurlijk extra op. Maar ik denk, daar heb ik dat ook meegemaakt door... Maar dat is wel fenomenaal. Het rendement dat hij brengt op deze korte tijd is ongezien bijna. Hij is onwaarschijnlijk direct, Sven. Dat heb ik toch nog maar zelden gezien. Iemand die zo prompt is. Zo, recht toe, recht aan. De bal valt aan, paf. Zoekt ook de goal als hij... Hij voelt ook het doel. Het is een echte killer. Ook op training. Alles wat hij aanraakt is binnen kader, om niet te zeggen doelpunt. Ja. Dus, het is wel een geweldig geschenk. Zijn naam heeft hij niet gestolen, maar ik bedoel, dat had je bijna niet kunnen dromen of verwachten. Dat hij, want hij brengt jullie, hij niet alleen, maar hij brengt jullie plots weer in die positie om mee te doen. Inderdaad, hij niet alleen, maar het is natuurlijk wel een grote factor. Ja. Iemand die vlot kan scoren, dat hebben we gewoon gemist. We hadden natuurlijk wel Hugo die vlot kan scoren, maar... Hij een beetje alleen. Voilà, César. Je hebt er meer nodig om, mee te doen. Heb je meer nodig dan één en die scoort. Maar als je er twee hebt die gemiddeld een 15-20 zouden inschieten, dan ben je dichtbij. Ja. En hij en Hugo, hoe anders zijn ze voor jou als passeur? Iemand die in het midden, hoofd omhoog, ziet wie waar wanneer vertrekt en de paas kan geven. Hoe anders zijn ze? Ja, ze zijn wel verschillend. Ik denk, Hugo is echt iemand die heel veel de diepte opzoekt. Hij is niet vies van meters extra. Duikt overal in. Hij staat nooit stil. Als hij de bal niet krijgt, dan komt hij terug, maar vertrekt hij weer. Met Hugo weet je dat je gewoon diep kan spelen, dat hij er wel achteraan gaat. Gift is iets gereserveerder, denk ik, in zijn meters dat hij doet. Maar is misschien net wat zekerder in de bal, kan hem goed bijhouden. Dus ze zijn wel anders. Ja. De terugkeer van Tarik, die zou nog een flink verschil kunnen maken toch straks in de eindspurt van de competitie. Ja, dus, als hij helemaal in orde is. Wel ja, goed. Hij zal wel helemaal, op het moment dat hij terugkomt, zal hij wel helemaal in orde zijn. Maar je weet niet of hij dezelfde vorm heeft. Ja, de wedstrijd weet, maar je weet het ook, Sven. Zo lang uit geweest, zodat dat onmiddellijk rendement gaat kunnen geven. Hopelijk voor hen wel. Maar ik denk dat hij dat toch eerder moet gaan zien na volgend seizoen. En dat hij dan weer helemaal de Tissot-Dali is dat hij is geweest. Om nu nog, hij kan nog zijn belang hebben, maar ik zou er ook niet van in het begin te veel van verwachten. Mm-hmm. Competitie gaat dan nog lukken. Het zijn maar 4 matchen en meer. En dat zal toch nipt worden, denk ik. Misschien dan in play-off 1, hopelijk voor Gent.
Ja. Dan minuten maken, meer denk ik op voorbereiding ook voor hem al naar volgend seizoen toe. Zo denk ik dat het dat zou wel eens kunnen zijn. Wat maakt van Sven een goede kapitein? Dank je. Jij als kapitein. Ja, de rust. Ja, vooral ja, om te beginnen wat hij nog presteert op het veld. Want dat is toch nog altijd het belangrijkste. De rust dat hij uitstraalt. Mm-hmm. Naar zijn medemaats toe. Ook het voetbal. Ja, assist geven. Ik heb gezien, cijfers zijn nu beter al dan vorig jaar. Wat dat betreft. Dus ja, de kwaliteit, denk ik, dat je toch nog brengt op die leeftijd, wetende andere spelers van, je kan er nog altijd op rekenen. Mm-hmm. Dus ja, binnen de kleedkamer, dat kan ik niet beoordelen. Maar ik heb wel het gevoel dat iedereen hem ten volle respecteert als voetballer, maar ook als kapitein. Dus nog altijd heel belangrijk. Ik vind dat hem dit jaar echt wel een heel, heel goed seizoen speelt. Is het iets wat natuurlijk aanvoelt intussen voor jou na al die jaren? Als je hier destijds kwam, was je ook vrijwel meteen kapitein. Of is het nog iets wat je extra energie kost om de groep te managen als het nodig is? Of gaat het eigenlijk vanzelf? Een kleine nuance, ik ben eigenlijk geen kapitein. Hè. Vadis is eigenlijk goed. Kapitein. Maar inderdaad, als hij er niet is, dan ben ik kapitein. Maar ik ben wel blij dat we dat met twee kunnen doen. Delen. Ja. Ik heb dat altijd wel gehad, dat ik dat met iemand kan delen. Het eerste seizoen ook was vooral Karim Belhossein dan hier. We speelden niet zo heel veel, maar was wel zeer belangrijk binnen de groep. Mm-hmm. Dus daar ben ik wel blij om, dat we die taak delen. Ik doe niks speciaals. Ik ben gewoon wie ik ben. En ze weten dat ook. Als er iets is, dan kunnen ze bij mij van alles komen. Maar het is niet dat ik hier elk weekend in deze kleedkamer sta te schreeuwen op de spelers. Nee, maar dat blijft. Dat werkt niet. Nee, dat denk ik ook niet. Ik denk dat het gewoon is wie ik ben en wat ik doe op het veld. Ik probeer er altijd te zijn en ervoor te gaan. En, ja. En hoe gaat dat dan met dingen, Sven? Ik weet niet of dat nu nog zo gaat, met premies, Michel Louagie gaan onderhandelen. Dan moeten we gaan onderhandelen, maar we hebben een spelersraad. Ja, ja. Dus, en die raad doet dat dan voor de spelers. Maar ik denk dat in elke club wel zo. Jullie staan nu vierde. Uiteindelijk is dat nog maar de derde of de vierde keer dit seizoen dat jullie in de top vier staan. Maar als je er zo dichtbij bent, wil je dat natuurlijk vasthouden. Hoe groot is die honger en dat geloof van, ze krijgen ons er niet meer uit nu? Ja, de honger is zeer groot, het geloof ook. Maar natuurlijk hebben we vorig jaar een beetje op dezelfde positie gestaan. En er nog net naastgepakt. En hebben we er inderdaad nog net naastgepakt. Ik denk dat onze positie dit jaar net wat beter is. Mm-hmm. Maar we hebben ook nog moeilijke wedstrijden en kan nog veel gebeuren. Maar de honger is groot. We willen er natuurlijk alles voor doen om erbij te zijn, want dat zou mooi zijn. We hebben een heel zwaar jaar met veel wedstrijden als we top 4 halen en ook een mooi parcours hebben gedaan in Europa, dan is het wel een mooi jaar, denk ik. Zie je de wedstrijd tegen Union nog als de sleutelmatch in het al dan niet halen van play-off 1? Oh, dat is zeker een sleutelmatch, maar ik denk, nu moeten we naar Serijn. Ik geen dacht cadeau. Dat hij gaat zeggen, laat ons maar beginnen met winnen, want dat is ook zo. Dat zou ik ook zeggen, moest ik dat ook zeggen. Maar als je gewoon kijkt, wat de club nog moet doen, dan denk ik, niet verliezen van Union Gent zijnde. Ik denk dat het een beetje vergelijkbaar is, onze wedstrijd. We hebben een moeilijke wedstrijd sowieso tegen Union, maar zij moeten bijvoorbeeld nog naar Westerlo. Waar we ook, naar Mechelen nu. Mechelen hebben wij ook nog op Mechelen. Zij ook, maar thuis. Voilà, is dat. We hebben dan Oostende thuis de laatste wedstrijd. Dus het is een beetje vergelijkbaar, maar we mogen echt niet onderschatten dat Serijn een moeilijk veld is. Een klein veld, een moeilijke verplaatsing. En we moeten die eerste goal maken. Hè? Voilà, dus er moet gekozen worden vanuit... jullie hebben Westen. Ja. Westen zit tussen na Union, denk ik. En na Union. Ja, klopt. Maar als jullie alleen na de hele match en je ziet van toch liever play-off 1, denk ik, ten koste van club, dat denk ik wel. Hè. Dat, ja, ik denk dat, gevoel denk dat hier... play-off 1 wel belangrijk is. Dat is bonus. Ja, klopt. Ja, zeker waar dat we nu zitten. Ja.
Maar natuurlijk, ja, je wilt geen enkele wedstrijd laten schieten. Maar natuurlijk, ja, afhankelijk van het resultaat zal er wel gekeken worden wat de beste mogelijk is. Het is ook niet het West Ham van vorig seizoen, hè? Tenminste in de Premier League niet. Nee, maar oké, toch respect doen. Nee. Ja, zeker. Maar goed, jullie hebben het in eigen handen, hè? Voor play-off 1. Het zou wel wat zijn, moesten ze daar inderdaad nu Club Brugge eruit houden. Alleen één probleempje, Sven, dat heb je zelf ook aangehaald. Jullie hebben tegen de top 4 niet te veel gehaald, hè, dit seizoen. 3 op 21 tot nu, hè? Straks kan dat 6 op 24 worden als je wint van Union. Maar ja, klopt. Dat gaat wel anders moeten zijn straks. Zeker tegen Union, want tegen Union hebben we denk ik nog nooit een punt gepakt, denk ik. Ik heb die wedstrijd in Union gedaan, dat was echt geen goede wedstrijd. Voor de beker dan? Of nee, voor de competitie. Ah, oké. Okay. Ja, de beker kon ook, want dat was ook geen goede wedstrijd. Nee, dat is voor ons een hele moeilijke ploeg. Dus inderdaad, daar zullen we beter tegen moeten. Ja, en in play-off 1 als jullie daar zijn, dan ook? Ja, ook, natuurlijk, dan ook. Maar ik denk, eens dat je in een goede flow zit en dan in play-off 1 terechtkomt, dan is er heel wat mogelijk. Mm-hmm. Droom je toch stilaan van, je zit daar in de kwartfinale van die Conference League, maar het zou maar eens moeten dat je plots in die halve finale sukkelt. Ja, kan perfect tegen Anderlecht zijn dan, hè. Dat zou wat zijn, hè. Ja. En dan gaat een van de twee sowieso naar de finale. Voilà, kijk. Als we allebei winnen, is er zeker iemand in de finale. Ja, zo was het destijds tegen Genk ook, hè, met Gent in de Europa League. Maar daar was ik niet bij. Nee, goed. Je hebt intussen 261 wedstrijden gespeeld voor Gent, heb ik gezien. Hoeveel mogen er daar nog bij, wat Svenkunst betreft? Goh, hoeveel zijn er dit seizoen nog? Nog 10? 10, ja. 10 sowieso. Ja. Maar 300 bijvoorbeeld is een mooi getal om nog te halen. Hè? Ja, dat zou heel mooi zijn. Voor mij mag dat absoluut nog. Ik heb nog genoeg ambitie. Is er intussen een signaal gekomen van hierboven? Voorlopig niet, we wachten af. Dus we zullen zien. Hoe vervelend vind je dat? Ja, ik ben iemand die in mijn carrière wel altijd voor duidelijkheid heeft gekozen. Liever een langer contract dan een aflopend contract. Sommigen vinden dat een nadeel, sommigen een voordeel. Kijk, ik vond dat een voordeel om een lang contract te hebben en om duidelijkheid te hebben, ook voor mijn familie. Dus ik heb eigenlijk nooit in zo'n situatie gezeten waar ik nu in zit. En voor mij is dat wel best wel moeilijk naast het veld. Op het veld heb ik daar eigenlijk geen problemen mee. Nee. Frankie, hou eens een pleidooi voor Sven. Hij heeft het al gedaan. Ja, maar ja, deze Sven Kunst moet je gewoon houden. Alleen, dan is altijd de vraag, de speler, zegt het net zelf ook, je wilt dan graag liefst nog 2 jaar, denk ik. 1+1, als hij genoeg wedstrijden speelt bijvoorbeeld. Ik zeg maar wat, kan ook een voordeel zijn, hè, Sven, waar je mee vrede hebt. Jij moet in bestuur gaan. Nee, maar ik zou deze Sven Kums zeker laten bijtekenen. Ja. Maar goed, vanuit het bestuur ziet dat dan weer helemaal anders. En ze hebben de Poitre vorig jaar 2 jaar laten bijtekenen. En dat is geen 100% meevaller. Ja, heeft dat vorig jaar wel ook heel erg goed gedaan nog, mm-hmm. de Poitre. Dit jaar is het dan wat minder. Mm-hmm. Ik denk dat het bestuur dat allemaal ook een beetje rekening mee houdt. Maar zoals hij dit seizoen heeft gevoetbald, gewoon bijtekenen. Hoe zou jij het zelf het liefst zien? Als je nu gewoon mocht kiezen. Als ik mocht kiezen, tot het einde van je carrière hier spelen. Ja, dus dat is nog een paar jaar. Waarom niet? Je kan, denk je, voor jezelf nog een paar jaar dit niveau halen. Zoals Luka Modric 37 is en straks 38 wordt. Als je kijkt naar de wedstrijd die ik heb gespeeld, dat er dat best wel veel zijn. Ik denk een van de meeste van de ploeg. Mm-hmm. Dus 41. Dus dat wil zeggen dat... Vorig jaar 54. Dus. Ja. Dus dat wil zeggen dat ik mij gewoon goed voel fysiek. En zolang ik mij fysiek goed voel, dan wil ik doorgaan. Voel ik me op een dag fysiek niet meer in orde, dan zal ik dat ook met plezier aangeven. Ja. Want dat is niet de manier dat ik wil voetballen. Ik wil Zou je kunnen leven met gewoon 1 jaar? Als we zeggen 1 jaar, Sven? Alles is te onderhandelen, hè, maar daarvoor moeten we samen zitten en spreken. Mm-hmm. En dan zullen we zien of we eruit komen of niet. Maar daarvoor moet je samen rond tafel zitten. Aan je trainer zal het niet liggen, hè? Hein is ook pro, toch?
Dat moet je aan hem vragen, maar ik veronderstel van... Op die manier heeft hij zich toch ook al geuit, hè? Ja, ja. En van een beetje druk zetten is hij niet vies. Nee, dat is waar. Maar ik denk dat hij gewoon weet wat hij aan mij heeft. Ik moet de hout vasthouden, maar ik ben gewoon niet zo heel vaak geblesseerd. En, nee. Ik wil er ook gewoon altijd staan voor de ploeg, wanneer ze me nodig hebben. En, ja, dat weet hij wel. Dat, En je bent hier gewoon een meubelstuk van de club toch geworden. Kampioen geworden, de beker gewonnen. Vorig jaar nog doorgestoten Champions League. De Gouden Schoen hier gewonnen. Het is toch jouw club, jouw thuis hier. Ja, absoluut. Hè. Voor mij, ik zeg het, zou ideaal zijn. Ook voor mijn familie moet er dan niks veranderen of zo. Waar wonen jullie? Wij wonen in Brussel, Deelbeek. Ja. Ja, op zich is dat even rijden, maar dat is, dat is ook niet. Je bent wel verknocht aan deze club ook gewoon. Ja, absoluut. Ik voel mij hier goed. Ik heb mij hier altijd goed gevoeld. Ik kom hier met plezier toe, 's morgens. En dat is toch voor mij op dit moment het belangrijkste. Dat is mooi, ja. Tekenen. Teken. Mannen, we zijn door onze tijd. Het is juist op 5. Ja, perfect. Sven, ik ga je heel hard bedanken. En veel succes wensen dit seizoen nog. Dank je wel. En hopelijk ook nog een paar jaar. Ja, dank je. Wat ons betreft verdien je het. Frankie, dank je ook voor je tijd. Gedaan, en u, kijkers, luisteraars, ook bedankt voor jullie aandacht voor deze 11 Insiders. Graag tot volgende week. Dag.